We hebben hier echt een superleuk huis in de verkoop in Bussum aan de Wielenbouwlaan. Het is deze op de hoek gelegen. En wat deze woning zo uniek maakt, is dat hij ook een hele grote voortuin heeft en een super diepe achtertuin. Want via deze poort kom je dan dus in je grote voortuin, die helemaal vrij gelegen zit aan de zijkant, omdat die grenst aan de garages die hiernaast liggen. En bij de voordeur zie je al wat voor leuk huis het is. Dit is namelijk de oude brievenbus. En kijk deze prachtige voordeur. Die trouwens ook vanuit binnen open kan. En ik weet nog goed toen ik hier de eerste keer binnenkwam, toen was ik zo verbaasd over de diepte van de woonkamer. De woning is namelijk aan de achterzijde een aantal meter uitgebouwd. Ik zal jullie een paar leuke details van de woonkamer laten zien, beginnend bij deze gezellige houten haard. Hiertussen hebben we een op maat gemaakte kast. Daarachter ligt trouwens de keuken. En wat ik jullie ook absoluut wil laten zien, is die brievenbus die ik jullie net aan de buitenkant liet zien. Hier komt dus je post in uit. Hou jij van koken, dan word je ook echt heel erg blij van deze keuken. De keuken is voorzien van een combimagnetron. We hebben hier een koelkast met vriezer. Ik moet trouwens over de koelkast zeggen dat hier twee speciale lades in zitten. Biofresh lades. Dus dat houdt in dat je je eten daar langer vers kan houden. We hebben hier een heel groot gasfornuis. 6 pit, met hieronder ook nog een aparte oven. En uiteraard hebben we hier in de hoek ook nog een vaatwasser. En uiteraard ook een afzuigkap, maar die hadden jullie waarschijnlijk al wel gezien. En hou jij er nou van om snel buiten te zitten, dan is dit huis ook absoluut ideaal. Want aan de achterzijde van de woning heb je deze overkapping. Dan heb je ook nog deze schuifbui, dus je kunt echt buiten met binnen combineren. En als je dan heerlijk bij je haardje zit, is dit je uitzicht over de hele tuin. Want je verwacht toch niet dat er zo'n gigantisch diepe tuin achter dit huis zit. Hier kun je ook mooi zien dat aan de achterzijde de woning een aantal meter is uitgebouwd. Je hebt ook gewoon een normaal achterom en hier in de hoek zit er ook nog een schuur. De eerste verdieping heeft 3 slaapkamers, een badkamer en een bergkast. We beginnen bij de hoofdslaapkamer die trouwens aan de achterzijde van de woning gelegen is. De tweede verdieping is ook echt een volwaardige tweede verdieping. Er zijn namelijk 2 slaapkamers, zowel een voorzijde als een achterzijde, met een dakkapel aan beide kanten. En hierboven hebben we ook een bergvliering, dus al je spulletjes zoals nou de kerstspullen bijvoorbeeld, kunnen mooi naar boven. Maar dat is nog niet het enige, want hiernaast heb ik nog een ruimte en dat is de wasruimte. En wat ook goed is om alvast te laten zien, is dat beide kamers hier aan de zijkant knieschotten hebben. Dus je kan hier ook nog heel veel spulletjes opbergen. En op de voorzolder, waar
weer deze kant op. Heb je hier zelfs nog een hele grote kast. Zie jij jezelf al helemaal zitten in deze heerlijke tuin? Bel naar kantoor en we maken graag een afspraak met je.